soms vind ik niks. En soms kost mij iets heel moois dus. Het moet soms maar één dingetje te wezen. En dan denk ik, ja, dit is het. En dan geweldig. Ja. Altijd maar van zeekant. Altijd maar van zeekant, ja. Ja. Ze zijn ook prachtig. Zo mooi. Het is ook wel een topdag, hè? Ja, ongelooflijk. Zo stil. En zo prachtig, die wolken, zo, die randen, kijk boven het water. Geweldig. Ja, dit is echt genieten. Prachtig. Waar ben je hier? Ik ben in het werkhok van mijn heid, op de haven. En sinds een paar dagen maak ik dat gebruik als atelier. Dit zijn de kisten waar hij de iel normaal mee vangt. Hier ligt een hele grote bult met voeken. En die worden altijd gebruikt voor de spieringvisserij. En wat zei hij? Ook is er nog wel bij? Ja, we hebben het even een beetje opruimen en nou ja, dat is juist wel. Het kan prima eigenlijk. Ik ging als vanker natuurlijk altijd al met mijn heid mee te visken en als ik de kans krijg, dan ging ik nog mee. Ik ben trots dat ik een vissersdochter ben, dat mijn heid visker is. Daar ben ik echt heel trots op. Ja, het zit echt heel diep. Nou, daar komt mijn heid aan. Die heeft hier de vis geweest. Wat leidt je er allemaal? Nou ja, dit is eigenlijk een hele verzameling van alles en nog wat. Dit is zeil van een oud scootje. Dit is zeil, dit heeft mijn heid nog op een korte gebruikt. Dit is een stukje van een oliepak van mijn heid. Die ik helemaal uitknipt heb en wat ik denk, nou, wat ik nog gebruiken kan, vind ik leuk. Dit is van een handschoen, zeg maar, die ik vond met jutten. En dat is zeilde, hè? Ja, dit is zeil, was het juist. Ja, ja. En ik heb me inspireerd door de kisten. Dit is van een kitesurfpak. Ja, ik vind het helemaal geweldig. Nee, maar ik vind het wel leuk. Ik heb er een mooi idee mee, dus hartstikke leuk. En dat justo dan? Ja, dat vind ik tussen de stien. En dit worden nog allemaal kunstwerken? Ja, ik denk het wel. Ja, dus ik ken nog wel even fruit. Is er wat bij? Ja, dit zijn stukjes van een vliegend of van een straaljager. Dus ik denk dat ik dit maar even meeneem naar het atelier. Waar weet. Nou ja, dat is toch hartstikke leuk. Hij heeft het wel eens vaker wat in de netten en dan bewaart hij dat voor mij. Doe je? Yay! Wat ben je aan het doen? Skaten. Skaten? Ja. Zo.
En hoe vaak is het oefend en hoe vaak bist je op die plaat gaan? Ja, 100 keer. Ja, echt? Ja. Maar had je hem dan net wat bescherming of zo om? Nee, bloed krijg je leuk. Bloedkrijgen is leuk. Ja, in het ziekenhuis. In het ziekenhuis lees ik. Hij is wel eens in het ziekenhuis lang dan. Ja, vaak nog. Hoe dat? Domme acties, hè? Ja? Ja. Op de step? Ja, op de step en ik goe van een hoog slaprad onderin. Typisch daar. Ja, Ja? op mijn vijftal. Op mijn hartje hier. En dan draai je jou een keer op mijn hartje hier van een hoog slaprad onderin. Heel vaak. Waarom net? Dan best wel wat een beetje een apart jonkje dus. Ja. En wat zou je in HTMM ervan? Dat is de 2 keer achterop van een hoogslaper aan onderst. Dom. Ja, nou, ik doe nou wel voorzichtig en ook wat ouder ben, maar Oké. toen ik echt, ja, Roekeloos. ja.